natuurlijk een duimpje omhoog en abonneer! Goedemorgen allemaal en welkom bij een nieuwe video. Vandaag testen we Decor Lights van het merk Make Your Own. Het zijn dus eigenlijk gewoon lampjes die eerst wit zijn met allemaal gaten erin. En dan kan je zelf verven en er lichtjes in doen. Ik heb een flamingo en dat en ik heb een cactus. Het is echt een DIY, want je zit ook aan de stappen dat je het allemaal zelf moet doen. Inclusief de bolletjes op de lampen zetten. Dus dat wordt nog een hele klus. We hebben ook alvast een nieuwe video klaarstaan, maar die gaan we een andere keer uittesten. Maar we gaan ook nog iets verklappen wat we dan gaan doen, toch Lot? Inderdaad. Laten we alvast de doos openmaken. Oh, weet je waar ik zin in heb om dit zo in te draften? Maar dat ga je niet doen hoor. Die vakjes zijn maar nodig. Nou, we hebben de doos opengemaakt en we hebben nu alles wat erin zit. Lot dat wel, want we gaan naar het knikken. We moeten wel voorzichtig. Dit want, is de lamp, zoals het wordt. Zoals je ziet is het gewoon nog helemaal kaal met wat gaten erin. En het is karton. Ja. Ik weet hoe dit gaat doen. Kijk, de pensioen viel er al uit. Ik heb dus, kijk, een beetje tropische kleur die bij flamingo's horen. En Lotte die heeft wat kleur die bij jou. Ja, ik heb dus 2 keer deze kleuren. Een beetje lichtgroen en lichtblauw. En 1 keer roze en 1 keer licht oranje. Ook heb ik nog wat glitterlijm. Goud. En dit zijn dus mijn lampjes. Ja, ze zijn allebei er precies hetzelfde. Ik heb glitter. Dit zijn de nog overgenomen. En helemaal als laatste heb je een penseel, maar deze hebben we zelf ook. Ik heb ook nog deze pailletjes. En glitterlijn. Dus dit is alles wat er in de doos zit. Oké, nu gaan we de eerste stap doen. Als het goed is, gaan we de lampjes nu in doen. Dus dat gaan we ook doen. Het is heel handig, want kijk, je hebt zo, gewoon zo'n zakje en dan moet je gewoon openmaken. Maar weet je wat ik nu bedenk? Als je al die lampjes hebt gedaan, dan moet je daar straks allemaal overheen verven. Of omheen, Lot. Ja, maar dat lijkt, ik ga dat denk ik niet doen. Maar dat is onhandig. Ik ga juist pas aan het einde die lampjes erin doen. Lekker bezig. Wat is dit? Het zijn gewoon eigenlijk gewoon plastic bolletjes met een tuutje eigenlijk. Hoe? Ik ga de lampjes nog niet doen, want misschien verf ik er overheen. Want dit is niet echt het uiteindelijke lampje. Want er komen nog lichtjes in en misschien zie je ze dan helemaal niet meer. Ja, want zoals het plaatje al begreep, dus komen allemaal lampjes door de gaten heen. En je moet het eerst gaan verven ook nog. Dus dan verf je er misschien overheen of erdoorheen. En dat is niet fijn. Dus we gaan eerst beginnen met het verven. Ik maak gewoon alleen deze 2 open. Niet deze 2 die hier ook nog aan vastzitten. Want dit is alleen maar voor de extra. En zoals je ziet is er echt alleen maar wit. En niet al aangewezen hoe je het patroontje en zo moet doen. En dus dat vind ik zelf iets moeilijker dan bijvoorbeeld als het hetzelfde is. De vorige video dat was nog dat ik in groep 4 zat en zij nog in de eerste klas, toch wat? Denk ik wel. En nu zit Lot al in de tweede klas, van de middelbare school. En zit ik al in groep 5. Nou. En je hebt een nieuw huisdiertje. Ja, ik zeg. Nee, eentje op je voordeur. Een pony! Ja, ook een zak en echte willen. Ik is dol op paarden daar. Dan ik had eigenlijk gewoon een hele lange, maar ik heb die bij. En voor degenen die denken, waar halen jullie die tijd vandaan? We zitten veel langer op school. We hebben nu herfstvakantie. We zitten pas 2 maanden in onze nieuwe klas, maar oké. Okay. Nou, jouw beurt om te praten. En we hebben dus nu herfstvakantie. En daardoor gaan we dit ook filmen. En de volgende keer.
En voor je waarschijnlijk. Af en toe verf ik gewoon door die gaten heen. Wat, mag ik een hint geven? Of? Nee. Oké, jullie horen het. Geef ik het wel bij de volgende video. Oh, wacht. Nee. Dat kan niet. Want de volgende. We hebben ook echt iets heel ouds dat boven ligt. We bewaren al onze spullen. We waren boven op een geheime plek. Zodat jullie niet in de volgende video's kunnen zien wat er aankomt. Als je wel kon zien in de vorige video wat er aankwam, vind ik dat heel knap, want we hebben het opgebergd. Toch, Lot? Ja. Zoals je ziet, het verf blijft niet zo goed zitten. Nee, het is best moeilijk omdat het echt een heel ander soort materiaal is dan bijvoorbeeld een schilderdoek. Dus dan is het echt heel, heel erg raar. Lot, en hoe heet dit materiaal? Een lamp. Karton. Ja, het is niet het beste. Maar dat verf is ook heel droog, van mijn gevoel. Ja, we hadden eerst misschien het verf een beetje moeten noppen. Nee, we zijn hier al een stuk verder. En we hebben dus, daar hebben we veel verf liggen. Want deze verf is super droog. Maar dit komt wel verdicht, want daar moeten we meer geel van gaan maken. Die verf was super droog en je kreeg er ook heel erg lijnen van. Nu hebben we zulke verf. Bij Lotte was het wel eerst even een klein dramatje, omdat bij mij het echt goed bleef zitten en bij haar niet zo. Ben, kijk, je ziet ook, zeg maar, qua verf, bij mij is het iets dikker en bij Puk is het net water. Dus ja, dat. Maar ik doe nu een beetje, ik heb nu een bepaalde tactiek gevonden en ik ga ook het nu straks laten drogen, want je ziet... Dus hier ben ik maar één laag geweest en hier al twee lagen. En die tweede laag is veel anders dan de eerste. Dus ik denk dat ik die tactiek maak. Dit is die van mij. Ik ben nu de wandjes aan het doen. Dat betekent de muren. En dan ja, ga ik het afmaken. Lijkt echt, ik moet alleen nog zo'n petje in de snor. Dan ben ik professionele... Schilderen. Nou, Lotte, jij begon het woord. Ja, en als je straks dit hebt afgeschilderd en je vindt, oh, het is wel mooi zo, dan kan je ook het mooi gaan maken met de glitterlijm en de pailletjes. En misschien kan je, bij mij hebben ze ook een beetje een patroontje zelf gemaakt. Dus misschien als mijn verf opgedroogd is en ik ben er tevreden mee, dan kan ik nog leuke patroontjes maken. Dus de misschien... steeltjes erop. Nee, kijk, hier hebben ze een patroontje gemaakt. Ah. Dus misschien ga ik ook dat. Ik zie, kan je met dit ook een klein beetje bloed tekenen dat iemand zich eraan heeft geprikt? Joh, nee. Dat had er echt iets van. Maar ik weet echt niet hoe je dit erop moet doen. Nee, ik kan het gebruiken voor Halloween. Het is bijna Halloween na 11 november. 21 oktober. Ja, toch, toch. 21 oktober is het Halloween. Op school zijn ze 30 oktober. Anyways, we gaan nu verder met verven. En als we dan wat verder zijn, dan filmen we weer. Daar zijn we weer. We zijn inmiddels al een dag verder, zoals je kunt zien. En, ja. Want we hebben ook zelf echt verf moeten gebruiken. Omdat de verf die in de box zat veel te droog was. Ook heb Puk twee kanten en ik niet. Omdat ik dat te veel werk vond. En dit is dus, je kan het een beetje zien, want ik heb er wel een laagje overheen geschilderd. Maar je kan het nog een beetje zien. Dit is dus wat er gebeurde. De glitters hebben we trouwens zelf opgedaan. Ja, maar... met de glitterverf. En nu gaan we allemaal stickers plakken. Puk plak sticker ogen. En we moeten groen naar boven doen, want dat is de oogschaduw. En we plakken ook nog deze holografische bloemenstickers. Ik, omdat de cactussen soms ook zelf bloemetjes bevatten. En Puk, omdat ze dat gewoon leuk vindt. En ik flamingo's gebruik, ramen. Ik gebruik deze kleine bloemetjes. En Puk gebruikt misschien de middelste en kleine bloemetjes. Oké, okay, hoe ga ik deze... Want ik heb giga ogen geschilderd. Zo. Nou, ga ik het een beetje op die stelen doen. Dat lijkt me leuk. Is dit leuk? Ik hoop dat ze blijven plakken. Oh.
lachen, want ik heb net een deuk erin gemaakt. Ja, kijk. Komt wel weer goed. Doe ik gewoon met de steekprikker. Ga ik niet omhoog. Er zit trouwens een gekke geluid. Dus hoor, dat is Spetter. Die zit op zijn bordje te kouwen. En Barbie kijkt echt naar de tv. Barbie is trouwens mijn kat. Onze kat. En Spetter is onze hond. Nou, ik heb alle bloemetjes die ik tenminste wil erop geplakt. En ik was zo goed om één bloemetje, klein bloemetje voor Pico over te laten. Oh, dank je. Dat heb je gewoon niet expres gedaan. Nee. Je had gewoon te veel over. En als ik straks alle bloemetjes die ik zelf wil op heb geplakt. Trouwens nu eentje op de vleugel. En op de andere. Gaan we de lampjes doen. En we hebben ook zelf van tevoren al batterijen erin gedaan. Maar je moet wel oppassen dat als je dit ook zelf thuis gaat doen. Als je dit product hebt thuis. Dat je niet in die gaatjes het moet doen. Daar komen uiteindelijk de lampjes op. Ja, maar dat zou je zelf ook wel begrijpen. Als je een leiding leest. Oh, het zit echt heel mooi uit, Puk. Misschien moet je nu ook even aan de andere. Hij is door het struik gelopen en heeft hij allemaal bloemen op zich. Leuk idee. Oké, alles staat al klaar voor de lampen. Dus dat doen we nu. Kijk, in de achterkant heb je allemaal dus de gaten die je goed kan zien. En dan steek je één zo'n lampje erdoor. Draai je hem weer om. En pak je zo'n bolletje en steek je die erin. Oh, ja, en, dan moet je een beetje doen. Een beetje? Oh, ja, het is best wel. Jij kan het een beetje in de draaibeweging doen. Kijk maar. Dus dan duw je eerst. En dan kan je het een beetje in de draaibeweging doen. Dit is het eindresultaat. Het zijn lichtjes. Maar natuurlijk is het wel het leukst dat ze aanstaan. Dit is eigenlijk wat wij gaan zien. Want wij laten het zo aan jullie zien. Want wij zien. Oké, 3, 2, 1. Nou, Lotte die kwam dus bolletjes tekort. Dus heeft zij ook echt zulke bolletjes. Want ik heb in Tippetan was een klein teentje. Nee, deze. Een klein teentje waar dat in je kamer past. Heb ik in de kamer ook staan. En daar zitten van die kleine lichtjes in. Dus zulke bolletjes. Ja. En die kan je er ook gewoon aftrekken. Ja. Dus die heb ik twee voor Lotte eraf getrokken en om haar te steunen heb ik een. Ja. Nou, wat vind jij ervan? Ik vond het super leuk. Best wel irritant dat ze dus dat verf en zo. Het is niet echt heel goed merk. Maar ik vond het eindresultaat, nadat je wat zelf hebt toegevoegd, echt super leuk. En jij, Puk? Ik ook. Alleen hij moet wel leren zijn balans te houden. Ja. Mijn is kan uit zichzelf staan. Nou, dit was de video. Vergeet natuurlijk geen duimpje omhoog te geven. En zien we jullie de volgende keer weer. Doei! Nou ja, doei! Ik ga een sticker doen.